smoordrok wie het van de moen bij deze dakpannenhandelaar in Noord-Burgum. De hevige storm de joen daarvoor zorgt bij een soort meesken voor skeer onder het dak. Om 9 uur stieren de eerste klanten al voor het stek. Ik kan het net meer op hem horen, zoveel mensen minder. Dus dat is, we gaan hier 6 kroorden minder. Nou, die kroorden bij, al in het auto daar. Op het terrein stiel gauw een flinke riege meesken met een dakpan onder de eren. Eltsnien wie op ziek, dan krijgt die ene pannen die zij thuis ek op het dak lezen ha. Maar beziek je de koeien dan maar eens te vinden. Ja, er ben wat oude dakpan bij het huis van de mem. Dat is een monumentaal pand. Dus ja, daar heb ik even hulp in horen, want dat kan ik zelf echt niet vinden hier. Saffollen. Het kleppert om 12 uur vannacht. We hebben nog wel aardig knappe skiën. De binnen misschien een stuk 20, 30 kapot. Maar er ligt een heleboel op de grond, maar die hebben we al net precies teld. En hoe groot schatten jou de skiën? Ja, misschien een paar duizend zaad. De dakpannenhandelaar heeft familie en vrienden optrommelen om hem te helpen. En dat wie nedig, want ekmeetjes rieden de klanten al en on. En dat wil de zaak op sneun ijzel om 12 uur dichtgeet. De voeten erop laat zeggen, dus dat is wat oors. Maar ja, we kennen wel aan. Maar ja, we blijven rustig en we zeggen volgorde staan ze en het is correct dat bij de slachter. Ze moet het gewoon even wachten en dan komen ze vanzelf de beurt. De meesten hoefden haar dus geen zorgen te maken of ze wel een bar kwamen. Maar deze man hier minder geluk. Hij kwam heel nooit Assenwaai en was mijn lege hand weer naar huis staan. Die zit er niet tussen. Het is een vlakke kant en er is er één pan en die is een halve centimeter langer en de verkeerde kleur en die past ook net niet. En wat maak je nou dan? Nou, een beetje pech gehad, ik weet het nog niet. Het hele dak vervangen is ook wel wat, hè. Hey, ontzettend. Eeuw.